Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. We staan voor de negende ronde in de keukenkampioen-divisie. En dat maakt het voor Cambuur een rit naar Dordrecht noodzakelijk. Ik zeg het er maar even bij, want je bent er direct net. We moeten zelfs even waarom zijn naar dat wat er gebeurd is de afgelopen weken. Cambuur verleert de thuiswedstrijd uiteindelijk met Siemerman van Jong PSV. Na een dramatische eerste helft wie er spirit in de tweede helft. Maar ja, die goals. Altijd weer die goals. Dat is het probleem. Wat is er de afgelopen weken gebeurd om vat te komen dat er in Dordrecht Westhovel het goals incasseerd werden zullen? We hebben uiteraard vooral ook getraind op het verdedigen. Niet eens zozeer het druk zetten, want druk zetten hoog. Nou, daar hebben we best wel aardige momenten in. Maar vooral als je bij je eigen doel in de buurt komt, hoe ga je daar het gevaar weghalen? Dat begint gek genoeg soms al aan de bal. Je bent aan het aanvallen, maar je kan aanvoelen als verdediger dat het wel eens moeilijk kan worden. Dat we misschien de bal gaan verliezen. Ja, denk je dan al verdedigend of denk je nog steeds aanvallend? Nou, de eerste goal was denk ik een goed voorbeeld daarvan. We nemen te veel risico tegen PSV bij die eerste tegengoal. Maar we kunnen ook echt wel wat oplossen nog. En dat kunnen oplossen van moeilijke situaties. Dat moet er meer in, want daardoor kan je vanuit de weinige kansen die je tegenkrijgt wel een stuk minder tegengoals krijgen. Jullie krijgen niet eens zoveel kansen tegen, maar jullie krijgen wel allemaal doelpunten tegen. Dus dan is er toch iets mis. Ja, precies. Kijk, in voetbal heb je nooit de organisatie altijd op orde. Er komen momenten dat je de bal opeens verliest, dat je even uit de organisatie staat, dat een tegenstander iemand uitspeelt. Dat kan natuurlijk ook gebeuren, zie je PSV. Maar dan moet je nog steeds dingen kunnen oplossen. Kijk, 11 tegen 11 verdedigen kan, maar je moet met 7, 8 mensen eigenlijk ook tegen 11 kunnen verdedigen. En daar moet je dus wel heel goed gevaar herkennen. Lopende mensen, kort dekken, wat doe je met mensen die diep gaan? Nou, dat soort keuzes maken om te voorkomen dat de situatie die een beetje gevaarlijk is, ook echt gevaarlijk wordt en zelfs een tegengoal oplevert. Cambuur Sil Griff net in dezelfde opstelling spelen als Arone Wiekert in Jong PSV, want Sekou Silla is geschorst. Hij mag dus net spelen. Thomas Pol is zijn vervanger. Dan is het nog de vraag, waar komt er in de spits? Dat is een heikelpunt natuurlijk. Wordt dat Smit of wordt het Ildrikes? En waar wordt de centrale verdediger? Wordt daar nog wat in verhoren? Wij vregen het maar eens eventjes om diezelfde centrale verdediger, Leon Bergsma. Want wij tochten, die komt wel in de basis. Maar wat vindt hij zelf? Ja, ik ben natuurlijk de eerste wedstrijd geblesseerd geraakt. Toen stond ik wel in de basis en daarna ben ik er tot nu toe nog niet ingekomen. Je wil altijd spelen en ik denk dat ik de ploeg veel kan brengen. Dus, maar verder is het logisch ook dat het door mijn blessure ook kwam. Ja, maar je bent nu fit? Nu ben ik fit, dus ik ben nu zeker in staat om te spelen. En wat ik zei, ik hoop het. En als ik ga spelen, dan hoop ik de ploeg veel initiatief te bieden naar voren. Middenvelders voeden. Vooruit spelen, heel veel initiatief en lef te nemen. FC Dordrecht zit met 2 puntjes onder Cambuur. Het zit ongelooflijk dicht bij elkaar in de keukenkampioen-divisie. Weet ik trainer George Zulte. Je ziet uitslagen voorbij komen. Denk aan Groningen en Bosch 0-3, VVV Helmond opeens 0-4. Dan zie je ook een middenmoot in de KKD die bijna loopt van plek 1 tot met plek 20. Het zit heel erg bij elkaar met hele gekke uitslagen elke week. En de kunst is om daar controle over te krijgen. En die sleutel over die controle, die is duidelijk, die ligt bij het verdedigen in en rond onze eigen 16. En daar is op getraind. Daar hebben we heel hard op getraind. Heel hard. Heel veel. Heel hard. En dit is de opstelling van Cambuur. 5 orenammen, Van Os weer in de goal, Bergsma, Pol in de verdediging, Van der Water en Smit weer onwijzig in de onval. En dit binnen de halve werd Cambuur het met Mohammed in FC Dordrecht. Maar dat zou even een beetje oorzinnen, want het weer Dordrecht dat het heft vrij snel in handen nam. Dit is de onval oer de rechterkant werd afblokt daar toch Milan Smit. Ja, afblokken, er is een protte traint op verdediging, dat doet hij in dit geval goed. Maar dan komt er de corner uit voor Dordrecht. We zitten in de 6e minuut van de wedstrijd. Corner komt van de rechterkant en hop, daar is die hele lange man. Hij luistert naar de naam René Krivak. Het is een eerste rieker en hij is 1,98 meter lang. Maar wat kan hij hier vrij inkoppen? En binnen 6 minuten rent Cambuur achter de feiten om. De Ljouters krijgen de druk er maar net op. Het is Dordrecht dat de onval we zien het hier over de rechterkant. Maar Bronkhorst kan hem weer omlezen. Daar het schot van, ja die Schuurman doet het belangrijk op de boetekant van de peel. En dan zegt ik George Zulte dat het net goed is wat zijn manschappen snel litten. Leuk hakje trouwens. Paul die het nog bezieken te blokken. Maar de bal komt op de ronde van de 16 bij Schuurman. En die mikt hem op de peel. En dus bleef het maar 1-0. Dat is geluk van Cambuur. Dordrecht dan weer in de onval.
Ja, maar die lange passen van Rocco Robert Schijn, dat is een inwoner van Estland. Nou, voetbal in dus voor Dordrecht. En zeg eens hoe mooi hij daar Sabaoui weet te bereiken. En die Sabaoui die mikt hem samen vanuit de achterlijn zo'n beetje in de goal. Gabi Kaskili die wordt als een baan aan de kant zet. Hier zo'n vloep en voort is Ilias Sabaoui. En dan denkt hij, achter maak ik het zelf weer aan. En dan is Van Os direct net goed bij. En dan is het 2-0 voor Dordrecht. En dan ren je dus weer achter de feiten aan als Cambuur zijnde. Er wordt zelfs bezocht om aan te vallen. Dit is Thomas Paul. Bal komt voor bij Van der Water. Ja, dat binnen toch wel mogelijkheden die benut worden moeten. Sylvester van der Water, hij kon dus weer beginnen in de basis, maar hij zit hem er net in. Hier is maar wel eens een corner van Dordrecht en hop, daar is hij weer. Jazeker, René Kriwak, ik zei het al, 1,98 meter lang. En hij kan hem er samen weer in kop. Ik zie nou eens wie hem daar in de dekking onstuurt. Dat is Brei. Dat is de liedste man. En Bergsma, die grutter is, zit erachter. Het zit gewoon net goed erachterin. En zij is het 3-0 binnen een jel horen. Dan weet je eigenlijk, het is wel clear. We kunnen er wel mee ophouden. Dit zal Cambuur net meer redden. Maar goed, de matrofootballen weer uiteraard. En dan is het hier het schot van Paul. En daar is het Van der Water. En dan komt er een fotje bij van de keeper, Luca Plokman. Maar zit Van der Water, net volgens mij zit die bal. En dat dacht ik dus ek. En dat denkt Ulte ek. En dus is de skiertjuchter nou even de man van de wedstrijd. Rob Dieperink, want die luidt uit dat die bal echt over de achterlijne west is via deze inzet van der Water in. De kist het Chen onder voet van keeper Plogman. Die bal is achterin de west. En zij is het 3-1 en dan denk je toch weer wat perspectief. Van der Water weer, mooi een kopbal op de peel. Ja, dat zit dan echt net mooi. Dat mogen we echt constateren. Want het is hier direct wel in kinderen. En dan ga je de ontsluitingstreffer te pakken. Het slag het al hier net. En dus is het Dordrecht dat fris en fruitig terugvoetballen kan in de wetenschap. Dat er een mooie 3-1 vastsprong van die ploeg op het boord staat. En wordt het dan nog slimmer? Nee, het wordt correct net slimmer. Omdat Adrian Segesic net de bal in de goal weer te krijgen. Wils die kans wel absoluut hier. Bergsma dan, mooi grote passen naar voren. Bal gaat naar Brei. Brei maar de voorzet, die mist. Nou, iedereen mist eigenlijk, kun je constateren. In de laatste die het mist, dat is Remco Balk. Dus hier direct iemand hij de ontsluitingstreffer toch te pakken binnen 8 minuten in de tweede helft. Maar ja, als iedereen mist in Balk ook, dan gaat hij er net in. In het bloed is 3-1. En zo werd het een dreefverhaal voor Cambuur. Onderschepping hier van Brei. Brengt de bal bij Balk onder de rechterkant. Balk heeft een protte ruimte. Kan hem ook vastzetten. Milan Smit. Waarom lezen? Verder de Jong. En die gaat, ja, correct voorlangs. Misschien had hij de peel nog skampt. Dat zou kennen. Ja, en zo zit het dan echt net mooi bij Cambuur. Dit doet Milan Smit goed. Hij luidt hem op de ronde van de 16 meter. Waarom? Nee. Verder de Jong. En inderdaad, die bal had de peel nog rekken. Maar ja. Lang omlet, het is er altijd 3-1 voor Dordrecht. En Cambuur begint heel niet meer. Zit hem zelfs de voetbal in. Hier een uitbraak. Terug Schijn. Luidt hem waarom. Klutske. Flipperkastje. Nee, krijgt net erin. Jongen, dat gaat al hier maar weer krijgt goed. Schijn die denkt van hoe is het mogelijk dat die bal er net in gaat. Nou, blijft 3-1 dus. Maar het is Dordrecht dat omvalt. Ja, dit is Correde Osundina, een man uit de United States of America. Die brengt die bal keurig bij Ilias Sabaoui. En die kan zijn tweede van de wedstrijd scoren. En daar is hij blij mee. Hij zou trouwens ook man van de wedstrijd worden bij FC Dordrecht. Ja, zit het er verdedigend geweldig uit? Wel nee, want er wordt weer amper blok. Bergsma zit erbij en Schuchternaai. En zij is het fjouwerien en krijgt Cambuur billenkoek van FC Dordrecht. Ulrikes is ook in het veld komen. Wiebe Kooistra is ook in het veld komen. Hier is hij aan de bal. Ja, al jaar onvallende wissels. Ik weet het. Wat kan Kooistra nog? Krijgt de bal bij Brei. Brei maakt de combinatie. Nou verder de Jong. En nou, zeg eens om. In de 88e minuut. Een doelpunt van Cambuur. En dan wordt het 4-2. Dat zal de Weens net mee brengen. Zo'n de tijd. Maar dat maakt het al hier toch een tikkie draaglijker. Zo'n je ze kennen. Want verder de Jong die maakt het hier het verschil werd tot 2. Maar we zijn er nog net, want het is Dordrecht dat teken is voor het slotakkoord. Hier is de onval in de 16 meter. Maar balbezit voor Joey de Bie. En die leidt hem dan waarom. En dan kan het schot komen van Matthijs Soeré. De onvierder van Dordrecht. En die besluit deze wedstrijd met dit schot. In de 4-2. En dan krijgt Cambuur ongelooflijk op zijn bullig. 4-2 verlies van FC Dordrecht. Wat heel veel pijn doet.
is dat je heel snel op 3-0 komt. Ook. En op wat voor manier? Hè? Twee keer de standaard situaties en weer één van de achterlijn. Hoe is het in godsnaam mogelijk? Nou, precies dat. Dat is precies het probleem. Gecombineerd met de megakans die je zelf gehad hebt en niet hebt afgemaakt. Want bij rust 3-4 is een hele rare stand. Maar het kan prima 3-4 bij rust staan. Maar dat wordt het dus niet. En dus zak je steeds verder in zo'n moeras weg. Want wat moet je nou nog doen? Wat kun je, hoe? Ja, je kunt wel gek worden volgens mij. Ja, daar word je helemaal gek van uiteraard. Niet alleen ik, maar iedereen, ook de spelers worden daar gek van. Iedereen bij de club. Maar wat moet je doen? Je moet doorgaan wat je vorige ingezet hebt. Beter leren verdedigen. Ik zei gisteren ook al tegen je, dat is geen wonderweek. Je kan niet in een week een wonder en alles is anders. Maar vandaag is wel duidelijk dat er nog heel veel winst te halen zit in dat stuk. Daniel van Kaam, dit zijn klappen hè? Ja, dit is wel een grote, ja. Heb je een verklaring? Ja, weet je, als jij wekenlang zoveel tegendoelpunten krijgt, dan is het denk ik iets in de organisatie, zeg maar in het veld zelf, daar heb ik het over. En die over mijn lijk mentaliteit, ja, dat missen wij, denk ik. Dat is wel een opmerkelijke constatering, een over mijn lijk mentaliteit. Want je zou moeten zeggen, dat moet je kunnen oproepen. Of je nog goed verdedigt of slecht verdedigt, maar die mentaliteit moet er zijn. Weet je wat is? Wij beginnen nu ook weer 3-0 achter na hoeveel minuten. Ja, dan voetbal je weer tegen jezelf. Maar nogmaals, in de eerste helft voetbalden zij ook zo onder onze druk uit. En dat bedoel ik ook te zeggen. Dan doen wij iets organisatorisch dan ook niet goed. Tegen Jong PSV was het ook. Had ik na 10 minuten ook al het gevoel van, wij krijgen geen druk op. Ja, wij verdedigen gewoon niet goed genoeg. En in alle facetten is dat. Nou, dat zie je nu ook wel. Een ploeg als Dordrecht scoort er ook gewoon 5 tegen ons. Zie je het nog zitten? Ja, uiteraard. Weet je, de tegenslag hoort erbij. En we hebben gek genoeg een hele goede start gehad. Waar we van tevoren dachten, nou, het begin zal wel op en neer gaan. Nou, de op en neer is wat langer op geweest en wat harder neer. Het volk begint te morren, er komt druk op de ketel. De spelers denken van in hemelsnaam, het moet eens een keer goed vallen. En dan krijg je 12 doelpunten in 3 wedstrijden om oren. Dan zou ik zeggen, dan zakt de moed mij in de schoenen. Ja, weet je, dat is het werk van een trainer. Juist dan moet je zorgen dat iedereen weet waar hij aan toe is. En ik heb wel moeilijkere tijden meegemaakt. Het is ook juist de uitdaging dan om als staf, maar ook als spelersgroep, bij elkaar te blijven. Klinkt een cliché, maar je moet een duidelijk plan hebben. Als ik hoor, we moeten bij elkaar blijven, dan denk ik, de crisis heeft toegeslagen. Hoor. Ik was halverwege mijn zin. Dan moet je dus het plan wat je vorige week had gemaakt om beter te verdedigen, dan moet je mee doorgaan. Want de conclusie die we vorige week trokken na PSV is niet anders dan nu. Alleen het is duidelijk, het probleem zit gewoon heel diep. Krijgen jullie dit nog op een rit? Want het is tik na tik na tik nu, hè? Ja, wij moeten wel. Ja, ik kan wel zeggen van, we gaan niet op de rit krijgen. Ja, we moeten toch wel? Ja. Dat is waar. Ja. Maar moeilijk is het. Ja, klopt. Ja. En dit is de stand. Cambuur boppen on, maar wel in het rugterichtje. Maar 13 punten in de jonge wedstrijden. De echte kopper en er is Rode JC met 22 uit jongen. Er komt een hele trits achterom dat dichtbij zit. Onderaan Topos in Telstar. Beide hebben 4 punten uit jonge wedstrijden. En ons af hier dit Cambuur-journaal. Nijeweken speelt het Cambuur de thuiswedstrijd in NAC Breda op Snijntemiddag. En dat betekent dat dit Cambuur-journaal er is op de Mandy is. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer.